De jongerijn begin je met even bij 4 naar Squalata. Houd op met mij, hè. Leuk hè, dat fietsen in Nederland zo gewoon is. Maar doch mij dat maar, Hepke. Oeh. Oké, misschien is dit ik wil een beetje mijn eigen schuld. Fietsen en mijn telefoon in hand, dat is natuurlijk gewoon onveilig. Liest, ik hark je wel verder. Hepke, vertel stel me gauw hoe mooi als het er alle weer is. Nou Jennifer, het is net alle jaren roze geur en maneschijn op deze Squalata kom. Ik zal je zelf litten, hoe zit je duggen? Wij beginnen hier met de metro dus. Want de metro die gaat onder de groen, dus als geen les van verkeerslochten en druk verkeer. Dus het is volle veiliger. Je ziet wel hoe dichtbij. Het metrostation is bij mijn huis. Nou, ik moet eerst een kaartje kopen. Dat kan ik hier achter de niet aan. Welke kom wat ik nou op? Dat is toch wel best lastig, hè? Want er is een heel druk metrosysteem hier in Lyon. En we kunnen best wijzen dat je verkeerde kant op beginnen. Qua pakket, dat is een van de hele platte metrostations als je zien kent. Zo, efficiënt. Waar binnen we nou? Ah, hier. Easy. En wat de eerste hotel er viel. En dan moeten we weer oerstappen. En dat is wel spannend. Want 45 keer die kant op. Maar dan moeten wij net. Wij moeten dus naar beneden staan. Het is best wel een doolhof. Hey, Mammy. Ja. Hey, vraagje. Moest ik nou links of rechtso in dat park? Ja, oké. Nee, dan... ja, ik denk dat ik verkeerd sta. Ja. Nee. Ja, dankjewel. Hoi. Tja, oké. Maar als ik nou in de verkeerde metro of de verkeerde bus stapt weer, dan weet ik dus nou echt iets in Juttemus West. Oeh, je kan wel zien hoe druk het hier is. Hopelijk is er een plakje voor je vrij. Je ziet wel achter me hoe druk het eigenlijk is. Daar staat Perrache. En aan de oorkant gaan we naar Follossois. Maar wij moeten naar Perrache staan. En ik heb tot 2 minuten, dus ik moet opzitten, anders kom ik te laat. Ik zit nu in de metro, want Suriname Protten ben aan. Dan gaan ze gewoon of gezellig op mobiele telefoon zitten, of ze gaan lekker kletsen. Maar je zegt ik potten. Ik ga muziek luisteren. En dan was het eens klaar, want nu ga ik voor mij de bus. En dan pas ben ik op mijn squallen. Ik ben hier maar aan het wachten en aan het wachten en aan het wachten op de bus. Het gaat net heel snel alweer. Hè? Ik ben op de fiets zitten, maar de fiets kan eens altijd wat terugkeren. En het is maar een stukje van nou, minder dan 10 kilometer. En ik durf misschien wel langer horen als ik op de fiets zo ontwacht. Nou, ik ben een kijk stap in de bus. En wat het voordeel is van de bus, is dat is het laatste stukje. En dan is het wat rustiger. Dan ga je net al je mees komen hierheen, want ja, net iedereen hoeft dus naar deze squallen. So what do you do in the metro and in the bus? Usually we use our cell phones, but sometimes I also meet up with friends and we talk and have fun. The metro is very busy and sometimes when you're standing in the bus, it shakes a lot and it's kind of annoying. Would you like to go to school with bike? No, it would be very difficult for me because there's a lot of hills and it's quite so no, definitely not. Nou, bij 3 keer oerstappen ben ik nou eindelijk aangekomen op squallen. Het hier is best wel een lange reis. Hey, dankjewel Hepke. No field fietsen in alle gevallen minder vervelend. En het is eigenlijk hartstikke een zoen. Maar wat zou Stoon nou hebben ervan? Met het IPB 4 squallen of op een fiets? Drop het in de comments.